Hoi allemaal, welkom bij Megarasa. Leuk dat je kijkt naar deze video. Vandaag ga ik een hele lekkere Vietnamese lentrol maken. Nou, het is natuurlijk lente en dus het weer wordt ook steeds warmer. En dan heb ik altijd zin om gewoon een hele lekkere frisse salade te gaan eten. En dit gerecht is gewoon super lekker en makkelijk. Het heeft alleen wat voorbereidingen nodig, maar dat komt wel goed. En vandaag ga ik met verse ingrediënten werken. Sla, komkommer, wortel. Je kan eigenlijk alles toevoegen wat je lekker vindt. En nu heb ik ook een rode kool gebruikt bijvoorbeeld. En normaal maak ik alleen de garnalen versie. Maar vandaag ga ik aan jullie ook laten zien een kipvariant en ook de tofu voor de vegetarische mensen. En alle ingrediënten staan natuurlijk op mijn website megarasa.com. Maar laten we beginnen. Oké, allereerst gaan wij de kip even koken. Dus zet ik even aan. Ik heb hier een pannetje met water. En dan gaan we eerst de kip in het water doen. Dan gaan we even koken, even gaar maken. En even denken hoor. En dan ga ik ook de tahu even bakken. Die doe ik ook aan. Dan doe ik alvast een beetje olie erin. Zo. Een beetje een goed laagje. Nou, een klein beetje dan. Zo. Als het goed is kookt die zo meteen. En die begint ook even op te warmen. Kijk, hij kookt al bijna. En nu gaan we die kip erin doen. Ik heb nu een halve kipfilet gebruikt. En we gaan straks natuurlijk in reepjes snijden. Dus dit is genoeg. Dit gaan we koken ongeveer 10 à 15 minuten. Die van mij is best wel een beetje dik. Dus het heeft even wat tijd nodig. En dan gaan wij de tofu of de tahu gaan we bakken. En zo. En dan kan ik deze even weer dicht doen. En de tahu ga ik bakken totdat het goudbruin is. En als je de tahu bakt, kan je ook even de tahu even deppen. Want de tahu heeft natuurlijk wat vocht. En als je erin doet in de olie, dan kan het heel erg spetteren. Dus even deppen voordat je in de olie doet. Het begint al een beetje geel te worden. Even draaien. Oké. Ondertussen heb ik hier migoen. Dit is rijstvermicelli. Dat ga ik ook gebruiken. Deze heb ik trouwens gewoon bij een supermarkt gekocht. Meestal vind je die bij de Aziatische gedeelte, zeg maar. En normaal koop ik in de kleine pakjes. Alleen nu hebben ze niet. Dus heb ik een grote pakje gekocht. En ik ga niet alles gebruiken hoor. Maar het is een beetje lastig om het, even kijken of ik het kan doen. Oh wacht, dit is volgens mij, dit is wel handig. Die kan ik gewoon een beetje gebruiken. Kan ik de helft gebruiken, dat is wel prima.
En die gaan we weken met kokend water. Dus ik ga nu even water koken. Kijken hoe mijn tahu is. Zo. Mijn water is gekookt. Die doe ik bij de mihoen. Zo, dit laat ik dan een paar minuten even weken. Zie je, dan worden ze al een beetje slap. Ga ik nou even kijken. Even naar beneden duwen. Zo. Want dit laat ik even een paar minuutjes staan. Kijken naar mijn tafel. Die is bijna klaar. En mijn kip, die is eigenlijk ook bijna klaar. Oké. Nou, die kip kan ik alvast eruit halen. Alright. En nu gaat mijn garnalen erin. De garnalen is natuurlijk gewoon heel snel. Het kan gewoon in een paar minuten, dan is die gewoon klaar. En ondertussen zijn mijn tahu ook klaar. Zo. Oké. De garnalen worden nu wat rozig. Nou, nu gaan we even kijken naar de mihoen. Nou, hij is goed zacht geworden. Dus die gaan we even afgieten. Even de kip verhuizen. Oké. Deze gaan we even afgieten. En ik doe even met een koud water even omspoelen. Zodat hij niet plakt. Niet aan elkaar plakt. Zo, als je gelijk omspoelt met koud water, dan gaat het niet plakken. Oké. Even weer terug. Zo. En ondertussen zijn de garnalen ook al klaar. Oh, hij springt eruit. Oké, nou, we hebben natuurlijk net de kip hier gekookt en de garnalen. Als je denkt van, nou, je kan het water weggooien, maar ik vind het altijd zonde. Dat is een goed basis voor soep bijvoorbeeld. Dus kan je gewoon het water weer gebruiken. Oké, dat is voorbereiding nummer 1. En dan gaan we zo meteen even over naar de groenten. En dan ga ik zo meteen opruimen. En ja, ondertussen kan je ook even checken naar mijn Instagram. Dat is MegaRasa.tv. Dus check het even als je een gerecht van mij maakt. Tag het ook eventjes. Of laat me weten wat je ervan vindt. En nou, tot zo weer.
Zo, de kookplaat is nu opgeruimd en nu gaan wij de groenten snijden. Ik heb hier wortel en komkommer en sla. Ja, ik gebruik eigenlijk gewoon groenten wat ik thuis heb. Als je denkt van, nou ja, ik hou ook van taugé, kan je dat er ook erbij doen. Of je houdt van, ja, ik zeg maar wat, witte kool in plaats van rode kool. Dat kan natuurlijk ook. Maar ik begin nu met de wortel. Gaan we even schillen. Zo. Dit gaan wij fijn snijden. Nou ja, fijn snijden. Een beetje zo lucifer ja, formaat. En wat ik meestal doe is, ik snij de wortel schuin. Maar dan dun. Zo ongeveer. En dan ga ik de wortels weer stapelen. En dan heb jij kleine lucifers. Of zoals de Fransen dat zeggen, julienne. Zo, deze ga ik ook klein snijden. Als je het een beetje eng vindt om te stapelen, kan je natuurlijk ook gewoon zo één doen. Dit is een goede oefening. Zo, dan heb je een mooi kleine luciferformaat. Nou, dat is dus de wortel. En nu gaan we naar de komkommer. Kontje eraf. En ik snij het eigenlijk een beetje hetzelfde formaat als de wortels. Dus dit snij ik eraf. En dan snij ik in tweeën. In vieren. En de zaadlijst haal ik weg. Je kan het erin laten, maar ik vind het dan wordt het een beetje te waterig. Dus dan haal ik het gewoon altijd weg. Deze ook. En als je dat gedaan hebt, heb je deze stukjes. En ik vind hem nog te dik. En dan wat ik doe is door tweeën weer. En dan eigenlijk hetzelfde als bij de wortel. Weer fijn snijden. En dan deze ook. Hetzelfde met de rest. Twee snijden. Je kan het stapelen, dan ben je sneller klaar. Zo. Dat is dus de komkommer. En dan heb ik hier de rode kool. Ik vind het ook wel, ja, naast dat ik het lekker vind, vind ik het ook echt mooi voor de kleur. Dan heb je oranje, dan heb je groen en dan heb je paars. Dat is toch gewoon, ja, heel leuk om te zien. Zo, dan rol ik het op. En dit ga ik dan dun snijden. Want je wil er niet grote stukken kool in je mond. Dus moet je heel veel kauwen. Dus goed dun snijden. Alright. Een beetje zo. Dan is het goed. Nou, dat is de rode kool. En dan hebben wij natuurlijk de kip, de garnalen en de tofu. De kip ga ik het in reepjes snijden. Zo.
weer terug. En dan de tofu. Ga ik ook dun snijden. Oh, moet voorzichtig zijn. Hij is natuurlijk wat zachter dan de kip. Die doe ik ook terug. En dan als laatste. Zo, we zijn er weer. Het ging net even wat verkeerd met het geluid. De batterijtjes van de microfoon was leeg. Dus het moet even vervangen worden. Maar waar was ik gebleven? Oh ja, bij de garnalen. Ik was aan het vertellen dat de garnalen die zijn een beetje dik. En als wij dadelijk de lenterol gaan maken, dan wordt het natuurlijk best wel vol met de groenten, met de rijst vermicelli. Dus wat ik doe is dan de garnalen in twee snijden. Dat is gewoon, dan hou je gewoon zo plat en dan bij de rug even in twee snijden. Dan heb je dunnere garnalen. Nou, dit gaan we even met alle garnalen doen. Je kan natuurlijk twee tegelijk doen als je tweezelfde dikte garnalen hebt. Kijken of het lukt. Ja. Zo. Oh, deze heb ik al gedaan. Oké, volgens mij heb ik alles gehad. Nee, deze nog niet. En de laatste. Oké, even kijken hoor, de laatste. Oh ja, verder heb ik hier wat kruiden. Munt en koriander. En ook wat bosuitjes, lenteuitjes. Ja, het hoort er eigenlijk niet bij, maar ik vind het lekker. Om wat uiensmaak te hebben zonder dat het overheerst. Maar ja, weet je, heel veel mensen vinden koriander ook niet lekker, maar dat kan je natuurlijk weglaten als je het lekker vindt. Dus dit is gewoon echt iets die je gewoon heel makkelijk kan maken. Gewoon naar je eigen smaak brengen. Als je denkt van, ik vind dat lekker, doe dan erbij. Je kan gewoon eindeloos variëren en gewoon experimenteren, zou ik zeggen, met al die smaken. Even kijken wat verder. Ja, verder heb ik allemaal de sla en dat hoef ik gelukkig niet te snijden. Ik heb hier Little Gems. Nou, dat hoef je niet te snijden, dat spreekt voor zich. En dan heb ik hier ook nog een... je hebt altijd bij de supermarkten die trio colore sla. Die gebruik ik ook. Dat vind ik ook mooi voor de kleur. En nu gaan we eigenlijk de lenterol maken. En ik gebruik dan de rijstpapier. En dan gaan we even klaarmaken. Zo, we zijn er weer. Ik heb nu alle ingrediënten op een rijtje gezet eigenlijk. Ik heb hier de groenten die we hebben gesneden, de rijst vermicelli, de kruiden en natuurlijk de kip, garnalen en de tofu. En natuurlijk de rijstpapier, de Star of the Day. En deze heb ik gewoon gekocht bij de gewone supermarkt. En voorheen kan je alleen maar bij de Aziatische supermarkt kopen, zoals de Oriental of de Wanam Hong. Maar tegenwoordig kan je gewoon bij de Jumbo, bij de Appie halen. Dus dat is super makkelijk. En dan gaan we maar beginnen. Dus als je nog nooit hebt gebruikt, dit is echt super lekker. Kijk, je hebt twee kanten. Je hebt een doffe kant en een glimmende kant. En wij gaan de glimmende kant op het blad neerzetten. Dus de grove aan de bovenkant. En ik heb hier een kommetje met water. Een kommetje met water voorbereid. En je kan natuurlijk koud water doen, maar ik heb hier gewoon een lauw warm water. Dat is gewoon prettig om mee te werken, vind ik zelf. Hoe doe je dat? En je doet eigenlijk gewoon de rijstpapier even 2 keer, 3 keer heen en weer.
ja, je voelt dat hij nog wat stug is. Maar zometeen wordt hij wat zachter. Zo, dan wordt hij transparant. En dan begin je eigenlijk met de sla. Ik heb hier Little Jam. Vind ik super lekker. En dan begin ik met de komkommer. Pak ik een beetje van de wortel. Ik heb hier ook rode kool. Ja, nogmaals, als je denkt van, nou ja, dat lust ik niet, dan kan je gewoon weglaten. Hè? En ik heb hier de rijstvermicelli. En zo. En ik heb hier wat munt. Doe ik gewoon 2 blaadjes. En koriander. Dat vind ik lekker. Mijn man vindt het minder lekker. Dus dan doe ik meestal gewoon zonder koriander. En de lenteuitjes. Zo, en als je dit hebt. Wat ik meestal doe is de onderste het vel pakken. En dan hou je even goed wat strak. En zo vouw je naar binnen. En dan begin ik eerst met de garnalen. Pak je 3 garnalen. Dan ja, kijk naar de breedte van de sla. En dan doe je de rechter of de linker. Die doe je dan dicht. En dan vouw je naar binnen. Zo. Dat is dan lentrol nummer 1. Hier zie je de garnalen natuurlijk goed. Dus dan weet je gewoon, oké, dat is de garnalen. Als je voor verschillende mensen gaat maken natuurlijk. Nou, dan gaan we de lentrol nummer 2 maken. Dus, wat ik doe. Ik doe ze in het water. Ik doe ze 1, 2, 3. 3 keer doe ik het op het snijplan. Je wrijft even een paar keer. Als je denkt van, nou, dit komt echt niet goed mee, maar dat komt echt wel goed. Hij wordt straks echt zacht. Oké, nou pak ik even deze sla. Een andere sla voor de mooie kleur. Dan pak ik weer wortel. De komkommer. En de rode kool. De rijstvermicelli. En koriander. Voor heel veel mensen smaakt koriander naar zeep. Ja, ik vind van niet. Ik vind het echt heerlijk. Maar dan kan je dat toch gewoon skippen. En wat hebben we net gehad? Oh ja, de kip hebben we nog niet gehad. Dan pak ik even een lang stuk. Wacht, dan doe ik even. Kijk, nu is hij echt slap. Hij is nu echt slap. Hij is ook echt een beetje stretchable. Je kan het mee stretchen. Deze rol je een beetje op. En je ziet dat die gewone sla wat slapper is dan die Little Jams. Zo, dan rol je even op. Nou, hier leg ik meestal de kip op, maar ik vind het ook wel mooi, omdat het natuurlijk doorzichtig is, om een beetje van die blaadjes munt te laten zien. Dus dan doe ik het, hier. Met blaadjes munt. Ja, 2 of 3. En dan de stukje kip. En dan pak ik de rechterkant.
En de linkerkant. En dan gaan we weer vouwen. Tada, dan zie je de munt en de kip. Spring roll nummer 3. Nou, dan gaan we weer 3 keer door het water halen. Op snijplank even wrijven. Nu pak ik de gewone sla. Ik heb een beetje te veel gepakt. Zo, dit is een beetje groot. Zo, wat kleiner. En dan doe ik een beetje wortel. Komkommer. Ja, deze lentrol geef ik ook soms mee aan mijn dochtertje naar school. En zij vinden het echt gewoon heerlijk. Ja, wel natuurlijk met groenten die ze lekker vinden. Meestal is het gewoon sla, wortel en komkommer. En mais. Rode kool vinden ze minder. Zo, en even kijken hoor. We hebben alles. Munt. En dan de lentuitjes. Ik heb deze een beetje te groot gedaan, maar maakt niet uit. De koriander hebben we nog niet gehad. Die wil ik laten zien aan de buitenkant. Dus. En dan hebben we natuurlijk de tahu of de tofu. De links en rechts. En dan draai je maar. Dan zie je het tofu. Alright. Nou, dan hebben we drie hele lekkere lentrolls. Nou, als je deze video leuk vindt, vergeet natuurlijk niet te abonneren. En als je deze leuk vindt, geef even een duimpje. En check ook mijn Instagram. En als je denkt van oké, wat heeft ze nou allemaal gedaan? Ik zet dat alles op mijn website. En wij gaan natuurlijk bij deze lentroll saus erbij maken. En ik ga 2 sauzen maken. En die ga ik jullie nu laten zien. Nou, de lentroll of de spring roll zijn klaar. We gaan nu de saus maken. Ik ga eerst de hoisinsaus maken. En wat heb je nodig? Natuurlijk hoisinsaus. Even kijken hoor, ik heb nu de hoisin. Ik gebruik 3 eetlepels saus. Ja, ik ga nu natuurlijk niet veel saus maken. Dat hangt echt af hoeveel springroll je maakt. Ik heb nu natuurlijk maar 3 gemaakt. Maar ja, net als mijn man, die houdt echt gewoon om die saus gewoon in te dopen in de saus. Dus maak je natuurlijk wat meer. En mijn kinderen die eet maar een beetje saus. Dus dat hangt echt af van hoeveel je eet. Maar ja, als je nog nooit hebt gemaakt, is het natuurlijk wel een goed moment om te proberen of je het lekker vindt of niet. Nou, even kijken, 3 eetlepels hoisin. En dan heb ik hier, ik hou ervan om de hoisin te mixen met pinda. Dus ik heb hier pindakaas. Dit is wel echt van 100% pinda. Dus er zit echt geen palmvet olie in of zo. Maar dit is echt gewoon, als je pindakaas koopt, let even op het etiketje achterin. Wat zit er allemaal in? Geen E-nummers, dus echt alleen maar pinda's. Even kijken, ja, dus hoisin, pindakaas heb ik hier. Nou, als je denkt van, ik vind dit nog een beetje te dik, dan doe je eigenlijk een beetje water erbij. Even roeren. Ik doe
heel klein beetje water. Zo. En dan, ik hou wel van een beetje zuurtje. Gewoon echt een heel klein beetje. En ik vind ook wat een beetje crunchje te hebben in mijn saus. Dan ga ik er wat pinda's hakken. Geroosterde pinda's zijn dit. Even proeven. Ja, ik vind het lekker. Kijk, de hoisinsaus is natuurlijk al zoet, dus hoef je geen suiker of zout, dat hoeft allemaal niet. Alright. Ja, nogmaals, als je denkt van, nou ja, het is eigenlijk weinig saus, maar ja, ik maak natuurlijk echt voor 3 spring rolls, dus dit is genoeg saus. Nou, saus nummer 1 is klaar. En dan gaan we naar saus nummer 2. Saus nummer 2 is een wat lichtere saus. En dan heb ik hier suiker. Ik doe 2 eetlepel suiker. En die ga ik eerst oplossen met warm water. Zeg maar 4 eetlepels. 3, 4. En die ga ik even oplossen. Dat je de suiker niet meer ziet. En dan heb ik hier de vissaus. En de vissaus kan je ook tegenwoordig bij gewoon een supermarkt kopen. En anders ja, bij de Aziatische supermarkt. En dan heb ik hier, doe ik hier 4 eetlepels vissaus. Ik ben even de tel kwijt. Hoeveel heb ik nou? 3? Nou, volgens mij nog eentje. Zo. En de rest van de limoen die ga ik dan gebruiken. Dat is 1. Ja, dus hier gebruik ik eigenlijk 1 limoen. Ik heb net natuurlijk een beetje gebruikt voor die hoisinsaus. Zo. En dan even kijken. Oh ja, de knoflook. Eén teentje knoflook. Het is lekker onder de smaak. Ik hou van knoflook. Als je denkt van, oh nee, dat is voor mij too much, dan haal je het weg. Maar ik vind dit zo lekker. Ik ga gewoon fijn snijden.
kan natuurlijk ook knoflookpers gebruiken, maar ik doe het ook gewoon even snel. Even roeren. En natuurlijk altijd even proeven. Het is zoet, het is zoutig en het is fris tegelijk. Ja, super lekker. Maar ik mis natuurlijk iets. Dat is pittigheid. En ik heb hier 3 rauwwit. Die doe ik ook erin. Ja, als je denkt van nee, dat is voor mij een beetje te veel. Dan kan je ook natuurlijk gewoon weglaten. Of je doet er eentje. Dit scheelt ook echt in de smaak hoor. Het is wel echt lekker hoor. Maar ik kan wel voorstellen dat je denkt van nou, dat is gewoon een beetje te pittig. Zo. Nou, saus nummer 2 is ook klaar. En dan gaan we lekker opdienen. Nou, we gaan nu opdienen. We hebben natuurlijk heerlijke 3 varianten van de lentrol gemaakt. Met tofu, garnalen en natuurlijk kip. En ook nog 2 sauzen. Eentje hoisinsaus, die ga ik even overgieten. Kijk, dat is precies. En ik wil toch wel extra nootjes erop doen. Het ziet er gewoon gezelliger uit. En de vissaus. Zoet, zure en wat spicy saus. Kijk, dit is toch echt een plaatje. Ja, ik vind dit echt een cadeautje voor tijdens de lente of in de zomer vind ik dit gewoon heerlijk. Maar ik wil natuurlijk even de binnenkant zien. Dus ik ga er toch even eentje snijden. Ik vind het toch wel lekker. Ik ga denk ik de garnalen snijden. Kijk eens. Oh, de kleuren zijn zo mooi. Kijk. Dit is echt een plaatje. Jullie moeten echt een keer proberen. Maar heb ik jullie laten zien hoe je met die rijstpapier... Wat je allemaal moet doen met de rijstpapier. En ja, dit is het. Mijn versie van de lentrol of de springroll. Nou, vind je deze video leuk en wil je me supporten? Geef dan een duimpje omhoog. En voor degene die nog niet heeft gesubscribed, doe het alsjeblieft. En ook natuurlijk op het belletje drukken, dan weet je wanneer ik weer een heerlijke gerechten maak. En ja, dit is het. Mijn versie van de lentrol. Eet smakelijk!